gejoind. Is er een challenge lobby dan? Hey? Dat zeggen ze net, Ricky, ja. Mag ik je joinen of niet? Ja, is goed. Thanks. Mij ook? Jongen, maar die Holtzman is echt dom. Hij zegt, ik ben een hacker of zo en ik heb dikke modmenu's of zo. Maar die gozer, hij joint hem, hij zegt dat hij een zogenaamde co-host is, maar hij is gewoon een vieze stalker. En dat zogenaamde fanscast, hij is een stalker hè. Hij joint hem in, zegt deze. Hij zegt, ik ken hem al van tevoren. Hij joint gewoon heel het in en zegt dat hij een co-host is. Kan ik echt niet Met, tegen, dat lijkt mij zo ook. ik kan zeggen, ik ben lekker stoer. Nee. Mitch? Nee. Let's do this. Lees het raam wat betaald had. Huh? Jezus man, derde keer dat ik een spawnshot hitmark krijg. Ja, dat had ik ook dan, maar alsnog. Heel te hitmarker. En Mitch, ziet het er cool uit? Oh, no answer. Volgens mij is die fake. Die challenge lobby of niet? Plata, ken je Oxygen Plata? Oxygen Leader? Holy Leader? Oh, die challenge lobby is wel echt mee. Ja, Oh. ja. Oh, kun je mij hoe soms kan je ook dat in doen? fighten? Ik heb geen modmenu, dat betekent dat jij dat ook gewoon kan. De hele tijd. Zo, de tering zeg. Kun je Hoe mij echt ook in fighten? Mitch? Je hebt echt geluk man, dat je modmenu hebt. Ja, dan kan je alles. Hoef je niet meer te levelen. Hey. Hoezo host hij dat dan? Gewoon voor Ik ben nog fun, steeds of, level 12 noob. Over here, yes. Donder op man. Wat een fucking team is dit? host hij dat gewoon voor de fun dan? Weer een hitmarker op die vent, ik word er echt stom blij van. Nog een hitmarker. Hehe. Tijd. Hey Mitch. Als jij die Saxi zo meteen in fight, kun je mij dan ook in fighten? Eerst waar je hem wel. Hey? Omhaal mijn broer. Hey Mitch, wist je dat hij jou ook eenmaal kan geven zodat jij kan hitten? Dan krijg je wel zo'n rare sniper. Ja, maar waarom host hij dat dan, die gast? Gewoon, hij geeft mij een profiele aardbol. Dus ik vraag ik mezelf. Ja, een tiende, ja, een 10th lobby of echt een challenge lobby dat je altijd op een andere speelt. Ja. Heb je... Oh, kan je mij een En challenge hij lobby? geeft, hij kan Challenge ook lobby? D-rank. Hij kan je ook D-rank als je dat graag wilt, want dat heeft hij bij mij gedaan. Ja, kijk dan, ik ben gedierankt. Hey, kan hij mij alle titles en emmers geven? Ja, dat kan. Kan hij maar alle tijd de emblems geven plus en het prestige laag, hè? Nee, kan Nee. zeker niet. Ja, joh, moet je eerst gedierankt en dan moet je daarna ook opnieuw levelen. Ja, maar dan moet ik helemaal gaan wachten, dat doet hij toch nog. Die tijd neemt hij toch niet. Weet je niet. Hey Mitch, Ik ben ook gedierankt. je Ja, er dat nog in? snap ik, maar dat is onbewust, kijk. zit je er nog in, Mitch? Ja. Oké, je hebt alles. Oh, laat hem mij even alle titles en emblems geven dan. Ken jij hem, Saxi dan, die host? Ja? Ken jij hem, die dat host? Die gast, die dat host, ken jij die? Hij heeft niks anders. Cherry MX Blue. Ja, hij heet Cherry MX Blue. Niet joinen. Waarom? Oké, hoe kan het joinen? Dat joint pas meer.
Oh, Sherry MX Blue. Maar als jij hem joint, je moet hem niet gaan stalken, ik zeg, wordt hij boos en dan gaat hij die ruimte in zijn lobby. Oh, nee, ik ga hem niet. Maar als je hem soms kan vragen of hij bij mij alle titles en emblems wil... Je moet geen message sturen, je moet gewoon zorgen dat hij jou elke keer anders wordt hij boos en dan geeft hij die ruimte en dan helemaal overnieuw levelen voor altijd. Dat lijkt me ook best wel lauw om te doen eigenlijk hoor. Hé, dan kan je ook glitchen gewoon hè. Als je dat met Ja, weet ik. dubbel val doet, dan scav je erin met blink. En dan moet je gewoon die grenade launcher aanzetten en dan kan dat. Hey gast, hey Mitch, host, jij kan de speed lobby, je kan jump It's a lobby draw. ook hosten. Stand down. Speed en jump en challenge, je kan alles nog hosten. Kan Mitch daar? En je kan nog geld verdienen. Stuur gewoon naar alle Your Reason players, hosting challenge lobby voor 800 bucks points, krijg je echt geld, ik zweer het. Kan hij dan een challenge lobby hosten? Ja, hij is nog geen fact. Ik wil echt alle titles en emblems, man. Heb je alle titles en emblems? Oh, laat hem dat bij mij ook even doen dan. Hey, laat hem dat bij mij ook even doen. Dat is fucking chill. Hey Saxi, Ja man. heb jij al alle titles en emblems? Nee, ik ben gederankt. En dan weet Mitch weet dat als de beste. Hij heeft weer het geluk dat hij zo in zo'n menu komt. Jee. Jij hebt echt fucking veel geluk man. Die gozer komt uit India, dat weet je toch? Wat dan?